Gewone zorg in ziekenhuizen nog verre van normaal. Het is woensdag 10 juni. Dit is Zeeland Nu. ADRZ zit op 30% van de normale werkzaamheden. 2,5 jaar cel voor man die fietser doodreed. En met een miljonair terug naar zijn geboortedorp. Dag dames en heren. Er liggen geen coronapatiënten meer in de Zeeuwse ziekenhuizen. En dus is de reguliere zorg voor gewone patiënten weer zoveel mogelijk opgestart. Maar zoals vroeger is het nog lang niet. Bij Zorgzaam zitten ze op 60% van de reguliere zorg en bij het ADRZ op 30%. Bent u verkouden? Nee. Moet u hoesten? Nee. Heeft u keelpijn? Nee. Alles is anders in het ziekenhuis. Nu gewone patiënten weer bij een specialist langs mogen komen, hebben de Zeeuwse ziekenhuizen een transformatie ondergaan. Mevrouw Blokcel. Goedemiddag. Goedemiddag, welkom. Maar wat niet veranderd is, het consult bij de specialist. Hoe gaat het met u? Ik heb deze, die springt. Ik zag dat u haar wel gewoon aanraakte, hè? Ja, in bepaalde situaties mag dat. Voor mijn werk moet ik een patiënt natuurlijk goed onderzoeken en daar hoort een lichamelijk onderzoek bij. Kijk, we moeten gewoon ons werk blijven doen en iedereen kan het natuurlijk hebben. Ik denk alleen dat de kans dat iemand hier in het ziekenhuis het heeft misschien nog wel kleiner is dan de mensen op straat. Omdat wij die voorzorgsmaatregelen hier hebben getroffen. Wegens de corona vind ik het heel goed geregeld. En voor de gezondheid voor de mensen, 1,5 meter afstand, prima. Alleen patiënten met ernstige klachten konden de afgelopen maanden in het ziekenhuis terecht. Afspraken van patiënten met lichtere klachten zijn zoveel mogelijk telefonisch gedaan of zijn uitgesteld. Ik moest normaal 24 maart komen, maar dokter De Klerk heeft me gebeld. En ik mocht een nieuwe afspraak maken tot wanneer ik het nodig vond. De ziekenhuizen zien zich nu geconfronteerd met een stuwmeer van patiënten. Wat ik ga doen, ik ga prikken en dan ga ik u vragen de vinger te bewegen. Ja? Afspraken zijn uitgesteld, operaties zijn uitgesteld. Maakt u zich daar zorgen over? Ja, we hebben natuurlijk de zorg uitgesteld op een zo goed mogelijke manier. Dus ik denk doordat we het zo zorgvuldig in Nederland hebben uitgezocht dat het nog steeds veilig is en de kwaliteit misschien wel iets gedaald is, maar nog steeds goed te noemen is. En nu is het wel belangrijk dat we nu weer gaan opstarten en dat we ook alle niet-corona-patiënten de aandacht kunnen gaan geven die ze verdienen. Het zal nog wel even duren voordat de ziekenhuizen weer helemaal draaien zoals voor de coronacrisis. Want het is een hele puzzel. De gangen zijn smal, de wachtkamers zijn klein. Dus ja, er is simpel gezegd niet genoeg ruimte om grote aantallen patiënten op de veilige 1,5 meter afstand te ontvangen. Dus ja, er komen weer patiënten in het ziekenhuis, maar een deel van de afspraken zal de komende tijd nog steeds telefonisch zijn. De rechtbank heeft een gevangenisstraf van 2,5 jaar opgelegd aan de man die in de nieuwjaarsnacht van 2018 op 2019 een fietser doodreed in Vlissingen. Het ongeluk gebeurde in de Sottegumstraat. De dader, een 38-jarige man, blijft ontkennen dat hij de bestuurder was van de auto die een 24-jarige man uit Vlissingen aanreed. Maar de rechtbank ziet daarvoor genoeg bewijs. De automobilist zou veel te hard hebben gereden, deels op de verkeerde weghelft. 2 kilometer na de botsing met de fietser sloeg de auto over de kop. De dader krijgt ook een rijverbod van 5 jaar. Er worden de komende jaren veel meer hotelkamers bijgebouwd dan dat er vraag naar is. Blijkt uit onderzoek van de provincie. Nu zijn er zo'n 4000 hotelkamers in Zeeland. En volgens planning komen er 1000 bij de komende tijd. Te veel volgens het rapport. En dat zal negatieve gevolgen hebben voor de prijzen en voor de toekomst van de hotelsector. De overheid moet daar sturing in aanbrengen. Zo luidt het advies. In Middelburg-Noord liggen de meeste zonnepanelen op de daken. En in Oud-Sabbingen de minste. Blijkt uit inventarisatie van het CBS. Het gaat om particuliere zonnepanelen, dus bedrijven tellen niet mee. Het lijkt één groot succesverhaal. Het leven van ondernemer Laurens Simonsen. Zo stond hij in de quote top 100 van jonge miljonairs. Maar ook Simonsen kreeg te maken met tegenslag voordat zijn IT-bedrijf succesvol werd. Met vestigingen in Amsterdam, Rotterdam en Den Bosch.
Voor Omroep Zeeland ging hij terug naar het dorp waar het voor hem allemaal begon, Breskens. Op het voetbalveld daar bracht hij heel wat weekenden door. Je leert hier natuurlijk mensen van allerlei pluimage kennen. Van de vuilnisophaler tot de bankdirecteur. En ja, iedereen komt op de voetbal. Dus dat is ook wel iets wat ik altijd heb meegekregen van, om met iedereen goed om te gaan en op een leuke manier om te gaan. Dus dat neem ik ook wel mee in mijn dagelijks leven. Het ondernemerschap zat er al vroeg in. Als puber organiseert Simonsen feesten in discotheek De Ploeg in Groede, dat nu een camping is. Ik zorgde dat de meer populaire kinderen van de school, dat die voor mij promotie maakten en dat die hun kinderen of hun vrienden weer meenamen. Dus de influencers van toen. Dus dat waren eigenlijk influencers avant la lettre. Ik zorgde dat die voor mij dan werkten en dat die zorgden dat de andere kinderen ook hierheen kwamen. Tegenwoordig staat Simonsen aan het roer van een succesvol IT-bedrijf. Maar dat succes kwam er niet zomaar. Toen ik een jaar of 10 bezig was, heb ik een derde van mijn bedrijf moeten saneren. Dus toen kwam de crisis van 2008. En toen heb ik ook heel fors moeten ingrijpen bijvoorbeeld. Dat zijn dingen die je meemaakt als ondernemer. Toch kwam hij het allemaal te boven. Ik zeg wel eens, ik lijd aan chronische zelfoverschatting. Dus ik denk altijd van het komt wel goed. En ik draai het wel om of ik kan het wel keren. Tot nu toe is dat ook gelukkig altijd gelukt. Hoewel hij het allemaal voor elkaar lijkt te hebben, heeft Simonsen toch nog wensen. Ik zou nog wel graag naar het buitenland gaan met mijn bedrijf. Ik zou het ook heel gaaf vinden om ooit nog in het buitenland te mogen leven echt. Dus voor een aantal jaren bijvoorbeeld in New York of in Kaapstad te wonen. Dat lijkt me wel echt heel gaaf. Dat heb ik bij een heel aantal vrienden van me ook gezien. En dat is iets wat me nog wel heel erg trekt. En het lijkt me ook wel gaaf om met mijn bedrijf natuurlijk de wereld te veroveren. En te kijken van hoe ver kun je daarin komen. Dus dat is wel ook nog wel een droom van me. En aangeschoven is collega Stefan Dane voor andere nieuwtjes uit de provincie. Ja, te beginnen met hulstenaartjes. Je weet wel, die paaltjes die je in de binnenstad ziet. Nou, in Hulst worden dat hulstenaartjes genoemd. Die paaltjes zijn eerder weggehaald, zodat er meer ruimte op straat is om 1,5 meter afstand te kunnen houden. En nu zijn die paaltjes te koop, want mensen bleken geïnteresseerd te zijn. En hoeveel betaal je daar dan voor? Ja, voor €25 kan zo'n paaltje voor jou zijn. En er zijn er 60 te koop. Dus 60 keer 25, €1500? Ja, een mooi bedrag. En dat gaat dan naar de Voedselbank in Zeeuws-Vlaanderen. Ja, dat is een mooi initiatief. Zeker. Meer spullen die te koop zijn, of eigenlijk zijn geweest, want de veiling voor spullen van de Hooizolder is gesloten. Oh ja, die gele letters. Ja, daar moet ik ook meteen aan denken. Meer dan 2,5 miljoen mensen hebben de veilingsite bekeken en 720 mensen hebben een bod uitgebracht op bijna 400 spullen. En echt alles werd verkocht. Barkrukken, telmachines, noem maar op. En wat heeft dat dan opgeleverd? Ja, dat hebben we de eigenaar gevraagd. Dat wilde hij niet zeggen. Het blijft bij een paar duizend euro. En wat was het meest gewild? Ja, natuurlijk die gele letters die gele op het letters. dak. Dus die zien we straks denk ik bij iemand anders op het dak. Zou leuk zijn. En volgende week woensdag worden de spullen opgehaald. Nou, dan gaan we ongetwijfeld nog een keer een kijkje nemen. Dat denk ik ook. En dan nog dit. Weet je nog dat we het gisteren hadden over die weddenschap van die leraar met zijn leerlingen? Ja, in Kloetzingen. In de basket schieten en dan tosties voor alle kinderen. Hier zien we het nog een keer. Yay. Ja, klopt ja. Nou, die leraar die kon aan de bak vandaag. Hij is zijn belofte nagekomen en heeft dus tosties gebakken voor heel groep 6-7 van de Kloetzingse school. Jee, hartstikke leuk. Dankjewel. Het begon overal tamelijk zonnig, maar in de loop van de dag raakte het bewolkt met hier en daar zelfs ook een buitje en het werd 17 graden. Morgen is het andersom, dan begint de dag bewolkt, maar in de middag en avond klaart het op en het wordt een paar graden warmer dan vandaag. Hierna op jacht, met vandaag in de hoofdrol de managing director van jachtenbouwer Amos, Roos Dame. Ze is de derde generatie die aan het roer staat van het familiebedrijf. Amos is eigenlijk ontstaan in 1918, maar het is pas in 1991 eigenlijk door Damen overgenomen. En begin jaren 2000, na de overname van de Schelde, hebben wij de jachtbouwactiviteiten van Damen verplaatst hier naar Vlissingen. Ja, en dan heb ik aan het einde van deze uitzending nog een tip voor morgen, vooral voor liefhebbers van schepen. Want het grootste containerschip ter wereld vaart morgen over de Westerschelde.
En dit is hem, een joekel van een schip. Deze beelden zijn van de binnenkomst in Rotterdam. De lengte is 400 meter, dat zijn meer containerschepen, maar het gaat vooral om het aantal containers dat erop kan. 24.000 in dit geval. Morgen in de loop van de middag wordt hij verwacht in Vlissingen en hij vaart dan door naar Antwerpen. En tot zover Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.